zo laat nog bouwwerkzaamheden uitvoeren. Ja meneer, ik zal dit dat zeggen. Nou, was het vastgelopen op televisie. Het houdt het op. Het is gewoon 24 open dagen. We zijn gewoon door. En welke klusjes heb ze dan allemaal? Zwart geld. Alleen maar zwart. Ja, ik stuur wel een rekening met allemaal zwart zonder btw en doe ik het met. Maakt allemaal niks uit. Ik wil gewoon doen naar de volgende. Ook schilderwerk. Alleen maar schilderwerk. Ja, alleen maar snelle handel hè. Leveren alleen maar vakwerk hè. We maken alles zuiver. Hey, joehoe. En typen alles af. Ja, dat is echt. Krijg je wel een factuur. Ja, maar dat is dan wel een zwarte factuur. Ja, die is wit, maar die verscheuren we. Maar ja, de beste die. Maar die geen hoes. Dat is de beste. Die heeft altijd, die deed zijn bakje met tonijnsalade en zo. En kip curry, doormaker met. Ja.